Modeontwerpster Kate Aesen is er dag en nacht mee bezig. Het maken van tabby nou op je muil joh, mondkapjes. Het mondkapje is populair, want de aanvragen voor Kate's handgemaakte mondkapje stromen binnen vanuit alle hoeken in Nederland. Je merkt gewoon dat mensen het niet zo leuk vinden dat ze verplicht een mondkapje moeten dragen in het openbaar vervoer. En je merkt gewoon dat heel veel mensen reageren met, nou, als het dan toch moet, dan maar deze. Dus, en niet alleen Rotterdammers, want ik krijg bestellingen uit Amsterdam, Gelderland, Limburg, Groningen, België. Dus ja, het slaat wel aan. Maar Richard Groenendijk is de geestelijk vader van Tabby. De cabaretier bedacht een hondje met die naam en heeft daarom patent op de naam Tabby. Echter hebben wij toestemming gekregen, kosteloos, om die te gebruiken. Dus Richard Groenendijk, helemaal top. Daarnaast ontwerpt Kate nog meer mondkapjes. Ondanks het succes van de mondkapjes heeft ze binnenkort andere plannen. Ik blijf wel doorgaan zolang er vraag is. Alleen ik hoop wel dat ik niet heel het jaar door tot kerst mondkapjes moet gaan naaien.